vloggen, maar ik ben nog wel op onweer aan het jagen nu. Dus ik ga even hier ook alles stilleggen. En dan ga ik jullie dat ook laten zien. Want de onweerders zijn echt heel dichtbij. Die situeren echt even ginder. Dus daar zo ergens. Dus ik ga daar ook proberen ook op te filmen. Even zo wat in de gaten houden. Dus waar die flitsen juist zo zijn. Ik zal jullie even ook zo wat mee laten genieten. Het is echt ginder eigens, hè? Het is echt daar eigen ginder. Het is daar zo ergens. Ik denk dat je ook in mijn timeslapje ook al wat paar onweerders hebt gezien. Ik hoop niet dat het echt boven mij is. Momenteel zijn die flesjes weg. Ik ga nog eens even kijken waar de onweerders juist situeren. Dan gaan we daar wel ook eens even proberen richting daar naartoe te rijden. En wat paar onweersliertjes proberen op beeld te krijgen. Dus dat moet toch wel lukken, hè. Het is ook goed af aan het koelen. Dat voel ik. Dus, jawel. Ik heb een klein beetje slecht nieuws. Ik wil wat onweerders op onweer gaan jagen. Maar het probleem is, ze zitten al iets te ver weg in mijn richting. En als ik daar aankom, dan zijn ze daar ook al helemaal al verdwenen. Jammer genoeg. Dus ik ga nu richting mijn thuis uit, mijn appartementje toe. Sorry dat deze vlog weer als heel kort is geworden. Wat heb ik vandaag gedaan? Ik ben samen met Bea even zo op een Pokémonjacht geweest. Dan, ja, zo rond deze tijd heb ik dan nog wat onweer proberen te jagen, maar onder mijn neus door, want het is echt aan het opklaren. En dan zal het wel niks worden. Jammer. Dus dan ga ik jullie ook laten. Dus ik ga ook nog even naar Enzo Knol kijken. Ik ga hier gewoon naar de moppen tussen. Ja, dan weet ik al waar ik zit. Ja, ik ken redelijk veel straten ook met een kop. Dus ik hoop dat jullie ook hebben genoten van de timeslap. Ik zag weer al wat flesjes. Jammer genoeg zijn die te ver weg, want het is echt alleen nog licht flitsen wat ik zie. De schemerlichten van de onweer. Jammer dat ik het niet op beeld kreeg. Dus, maar ik ga sowieso al iets zeggen. Als er ooit nog onweerders aankomen, ga ik eens proberen wel eens op onweerjacht te gaan. En dan ja, voor jullie echt ook eens de stierten en al ook nog eens filmen. Maakt niet uit als ik dan echt oud of ja, ver weg uit mijn route zit of zo. Ik heb altijd toch een GPS bij de hand. En dan kan ik wel, wel de weg terugvinden voor terug richting mijn thuis te gaan. Ik heb wel ook wel eens op een gegeven moment toen ik dat ook nog eens deed, vroeger. Dus vorig jaar of het jaar daarvoor heb ik dat ook nog eens gedaan, zo echt op onweer gaan jagen. Heb ik toch op 81 tijd toch 12 keer naar de 112 centrale moeten bellen. Voor ongewaaide bomen, voor wateroverlast, noem maar op, voor ook wat straten af te sluiten. Daar heb ik allemaal ook een klein beetje voor gezorgd, dat de straten afgesloten werden, dat daar het gevaar was aan het dreigen. Want ik weet sowieso, als ik echt op storm aan het jagen ben, ik weet dat ik ook heel voorzichtig moet zijn. Dat ik op bepaalde dingen ook moet opletten. Want je weet sowieso, je zoekt het gevaar ook wel echt, maar ook echt op, hè. Als je gaat onweer gaat jagen, dan zoek je het gevaar ook op. Je komt dan ook in hagel terecht, je komt in windstoten terecht. Dus takken die kunnen afbreken. Ja, wateroverlast, dus dat ik in bepaalde straten dan niet door kan. Dan moet je nog zien of we nog altijd op de goede momenten kunnen draaien, weg zijn. Dat je ook nog altijd die onweer gewoon
echt aan het achtervolgen bent, dat je niet vroeger. Te vroeg ook daar aankomt. Ja, te vroeg is altijd wel goed. Maar ik bedoel, hoe moet ik het zeggen? Nee, dat je niet te laat daar aankomt. Zo is het. Dus je moet keren. Want dan verlies je weer wat letterlijke seconden, minuten. En dan ja. Dan verlies je dat, hè. Ik reed 26 km per uur volgens die verkeersbord. Dus dat is niet te snel voor hier in het centrum in Alken. Dus de onweren zijn jammer genoeg te ver. Wij kregen het al het opgeklaarde gedeelte nu over onze zee, dus daar zijn we ook weer al wel content. Dus, maar het heeft wel eens deugd gedaan dat het zo goed heeft geregend. Dat weer al wel. Voor de bomen, het gazon, noem maar op. Maar voor mij was het weer al minder succes. Dat ik niet heb kunnen waarmaken om wat onweerders op beeld te krijgen. Dan ga ik ook nog sowieso nog één ding excuseren. Dat is dat mijn vlog te laat online was gekomen gisteren. Ik ben nu pas thuis, 22 uur, pak 22 uur 25 dat ik thuis ben. Ik ga toch nog eens even riskeren om het toch nog te doen. Want ik zie toch dat het toch nog redelijk wat dichtbij is. En als ik ergens nog een open plaats vind, maar ik weet hier geen open plaats, Dimitri. Want het is hier nog echt pikken donker. Ik ga het toch nog riskeren. Ik ga nog proberen. Richting de... Ja, dat is eigenlijk wel redelijk ver, hè. Ja. Dat ga ik dus niet doen. Ik ga het niet doen. Nee. Voilà, ik ga met hem. Ja, de onweerders trekken soms ook mee echt aan van... Dimitri, kom ons filmen. Dimitri, kom ons filmen. Ja, ik weet het onweer dat ik jullie moet komen filmen. Maar jullie zijn veel te ver weg. Kom dan terug! Kom terug! Dan kan ik jullie filmen. Want op de Langveldstraat en de Laag-Simpsonstraat hier in Alken zijn redelijk wat mooie open plekken. Van, moet ik het zeggen, waar je kunt gaan staan, waar het ook niet gevaarlijk is. Dus waar het ook niet kan op inslaan en al. Het is een open veld. Ik zit nog altijd ook nog in een ijzeren kooi. Dus als bliksem hier op mijn pins staat, ben ik niet geëlektrocuteerd. Wat we wel ook terug hebben gehad, terwijl ik ook met een thuislaatje bezig was. M&M viel even weg. De M&M radio. Ja, zo dan aan de slag heb ik het gegeven. Maar ik ga vandaag echt niet meer weg. Nee. Jammer genoeg niet. Dus game over. En ja. Voilà, kom ik daar nog mee parkingske. Hupsa. Mooi parkeren. GSM-kabel meenemen. Die GSM ga ik nu even terug uitschakelen. Waarom heb ik die aangezet? Ik weet het niet. Dan moet ik mijn code terug ingeven. Voilà. Die laat ik hierin liggen. Mondmasker ook. En jammer dat het er al eigenlijk al op zit. Ik ben nog zo eens even zo aan het kijken. Het zit echt daar nog te situeren, te onweerders, jammer genoeg. Want het is gewoon te ver weg om er echt achteraan te gaan. Want
achter mij begint dat ik echt moet echt al klaar te worden. Dus hier is het al gepasseerd. Jammer. Dat eerder had geweten. Hè. Ja, ik heb ook daar nog zitten rondrijden ook met Bea. En mijn masker is aan het schrammelen. Mijn masker is aan het schrammelen. Tot nu toe nog maar één bliksemschicht gezien. Voordat ik naar daar aan het opletten ben. Ik moet nog even aan het opletten kijken. Als ik nog een bliksemschicht zie, dan zal ik wel iets zeggen van ja, nu zie ik eentje. En je hoort dat het nog altijd aan het regenen is. Maar momenteel echt... Het is echt afgezwakt. Juist, mijn sleutels steken niet meer in. Ik ben nog echt even aan het opletten, dus dan weten jullie ook ongeveer van... Amai, maar dat duurt lang. Van dat er nog eens een bliksemschicht is. Misschien zit ik hier wel tot morgen. Mijn probleem is ook, hè, als het echt onweer, dat ik voel het echt aan mijn buik. Omdat van die trekt die luchtdrukverschil, dat voel ik gewoon, dat er echt altijd onweer is aan te komen. Dus de onweer moet hier nog echt ergens aanwezig zijn. Maar waar? Dus ik ga jullie even eens oppakken. Want ik ga jullie dus laten zien, zie dus hoe donker dat daar nog altijd ginder is. Misschien kunnen jullie met mij samen even opletten als er een bliksemschicht komt. Het is nog echt... Want daar situeert het ook, de onweer. Maar blijkbaar... Blijkbaar is het gaan liggen. Oké. Dus jammer genoeg. Veel. Zo zal de titel ook noemen. Veel op onweerjacht. Jammer. Ik had het zo gewild. Ik had het echt zo gewild. Hoe graag dat ik het ook had. Bij deze. Dus ik ga nog verder naar Enzo. Ik ga verder kijken. Ik ga naar Enzo Knol kijken. Vergeet geen blauw duimpje omhoog te doen. Vergeet onderaan hier niet te abonneren op mijn kanaal. Kom aan, we moeten toch richting de 1000 abonnees kunnen gaan. Dat is toch een heel mooi getalletje, hè? 1-0-0-0. Nu zag ik juist weer al zo wat flesjes. Zie eens hoe lang dat heeft geduurd. Hoe lang dat heeft geduurd! Allee mensen, tot morgen. Ah ja, vergeet ook niet op het belletje te drukken. Dan blijven jullie op de hoogte wanneer er een nieuwe video online komt. Hier, blauwe tot gym. Hier een rungst af aanbreken. Die Blizzy is toch redelijk sterk. Super actief hier. Wel weer een Pokémon naar de knoppen. Not super active. Oké, dan gaan we een andere Pokémon nemen. Not very active. En deze Showball. Is die goed actief? Not very active. Oké, dan pakken we deze. Not very active. Allee mannetjes. Dat meent je toch niet? Dat ik die Blaze Blizzy niet down krijgt.
kom maar, nog 17 seconden. Zal het mij lukken? Jawel, toch wel. Oef, toch nog binnen de tijd nog gelukt. Nu die Slownik. Ik ga ook in de tussentijd terug naar mijn wagen toe. Bijna mijn Pokémon. Oh, die is neer. Oh, come on. Zijn er zoveel Pokémon's down gegaan in deze gym, man. Schandalig. Voilà, die slaan ik ook neer. Nu de volgende. Mashup, 15 CP. Oh, die is wel rap down. Terwijl doe ik ook nog even mijn ramen omlaag. Voor nog wat zuurstof. Voilà, die is al eraan. Heb ik de gym? Ja. Wat ga ik nu nog eerst doen? Ik ga terug eerst mijn Pokémon's, ja, natuurlijk, healen. En reviven. Je ziet dat ik redelijk wat Pokémon's al down heb. Dus ik ga ze allemaal even gauw eens terug tot leeftig roepen. Ik roep altijd tot leeftig boven de 1000 CP. Dan zijn het toch wel redelijk wat, moet ik eerlijk toegeven. Damn, heb ik zoveel Pokémon's dat nog geheeld moeten worden? Oké, dan. Dan gaan we dat met deze doen. Ik heb hier toch 26 daarvan. Voilà. Zijn er toch een redelijk wat dat ik moet healen? En het trilt weer al in mijn hand. Oei, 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 ik heb er nog maar 10. Oh my man. Oké, nu nog de kleinere. Dat is de 20 HP. Er zitten nog maar 3, dat is goed. Ik denk dat deze er 2 nodig heeft. Ziet je? Ja, oké. Ik heb nog eentje over, voilà. Alles is geheeld, we kunnen terug battelen. Ja. De eerste is een Ninetales. Ninetales gaat het opnemen tegen Gengar. Gengar doet heel mooi zijn moves. En nu gaat hem direct zijn Focus Blast doen. Jawel, nu zijn een Focus Blast. Jawel. Daarbij is Ninetales nu down. Nu met onze Chansey. Onze Chansey van 462 CP-punten zal het down krijgen of niet met een Focus Blast. Daar komt hem. Super active. Heel goed. Not very active. En ik ga jullie laten, want mijn schatje belt me. Joe.